Goedendag allemaal. Vandaag heb ik echt iets nieuws voor jullie. Misschien wel het begin van een nieuw platform. Campiolo is uitgekomen met een nieuwe superrecord 13 speed. Deze groep is helemaal nieuw, die is vandaag uitgekomen. 2 keer 13, een hele hoop mogelijkheden met vertandingen. Daarnaast hebben ze de looks aangepast, ze hebben de oude knoppen teruggebracht. En daarnaast ziet hij er gewoon echt super gaaf uit. Hier voor mij staat de groepset. Ik ga hem dus unboxen. Vervolgens ga ik de groep laten zien op de fiets. En als laatste hebben we nog een testapparaat staan waarmee ik kan laten zien hoe de groepset kan schakelen. Dit ga ik allemaal laten zien in deze video. Voordat ik de dozen ga uitpakken wil ik jullie toch even meenemen in als eerste de vertandingen die ze hanteren. Andere merken zoals Shimano en Schrem hebben vaak een beperkt aantal keuzes in vertandingen, zowel voorbladen als cassettes. Campiolo heeft dit bereik veel groter gemaakt. Ze hebben gekozen voor 4 cassettes, een 1029, een 1033, een 1132 en 1136. Dus hier is de keuze al vrij groot in. Van voren hebben ze dus een 4529 genomen. Moet ik even kijken, 4832. Een 5034, een 5236, een 5339, een 5439 en een 5539. Dus heel veel keuzes en eigenlijk voor iedereen wat wils. Ook voor de gemiddelde coureur 165 cranks, 170, 172,5 en 175. Je hoeft niet alles compleet te bestellen, want je kan dus bladen los bestellen en het cranksel los bestellen, zodat alle varianten nog makkelijk te combineren zijn. We gaan nu de doosjes uitpakken en kijken hoe de groepset eruit ziet. De groepset is unboxed. Dat ging sneller dan verwacht. Wanneer ik nu naar de spullen ga kijken, dan ziet de groepset er echt fantastisch uit. Ja, ik moet het gewoon zeggen, afgelopen jaren hebben wij bijna geen Campiolo verkocht. Dit komt ook omdat Campiolo eigenlijk vrij duur is in vergelijking met de andere groepset. Maar ik moet wel zeggen dat ze nu gezakt zijn in prijs. Hier later meer over. Maar deze groepset is echt een hele mooie groepset geworden. Ik ga alle onderdelen even los langslopen en even jullie meenemen in deze groepset wat er vernieuwd is en wat er verbeterd is. En hoe het er allemaal een beetje uitziet. En welke materialen Campiolo gebruikt voor hun groepset. Als eerste wil ik jullie vertellen dat aan de remklauw een hydraulische kabel zit. Ik heb hem nu niet aangesloten hierop. Maar normaal gezien zit de kabel hierop aangesloten. Dus dat betekent dat ze hetzelfde hebben gedaan als Shimano en Schrem. Vanuit achteren de remklauw met de kabel eraf vast door het frame heen trekken. Dit is misschien meer het technische gedeelte. Maar voor iedereen die wel onze fiets gemonteerd heeft met Campiolo, die kent misschien het probleem. En die loopt hier misschien wel tegenaan. Dit is weg en dit scheelt een hele hoop tijd. Daarnaast zit er altijd een soort finnetje aan de kabel waarbij je makkelijk door het frame heen trekt en eigenlijk zonder problemen helemaal kan monteren. Daarnaast gaan we gelijk door naar de shifters. Deze zijn echt veel verbeterd. Ten eerste zien ze er optisch al veel mooier uit dan de vorige. Eigenlijk de vorige serie had een hele grote knoepert hiervoor. Uiteindelijk wil je niet dat er zo'n hele grote bobbel op zit. Ik wil gewoon een fijne shifter die lekker in de hand vastpakt. Als ik hem nu ook vasthoud, pakt hij ook lekker vast. Het is natuurlijk anders dan Shimano en Schrem. Maar ik vind hem een beetje hetzelfde vasthouden als de GRX van Shimano, de GRX DR2 en de nieuwe Schrem Red groepset. Daarnaast zijn de knoppen die aan de binnenkant zitten van de shifter terug. In de vorige serie, de wireless 12 speed super record, had je hier 2 knoppen op. Boven en onder. Lichter en zwaarder schakelen binnen- en buitenblad. Nu zijn ze teruggegaan naar 1 knop op de remhendel, 1 knop aan de binnenkant voor de duim en 1 knop extra aan de bovenkant om eventueel je groepset te bedienen of eventueel je Garmin of Wahoo te bedienen. Wanneer we nu verder gaan naar het schakelsysteem, heb je natuurlijk een achterderailleur en een voorderailleur. Dit is natuurlijk logisch, want je hebt 2 keer 13 speed. Wanneer we naar de achterderailleur gaan kijken, is die deels van carbon gemaakt. Dit is natuurlijk altijd bij Campiolo. Campiolo gebruikt heel veel carbon. Die gebruikt een carbon kooi aan de onderkant, een deels carbon derailleur en voor de rest ziet het er gewoon geweldig uit. De derailleur heeft een keramisch derailleurwieltje aan de bovenkant en gewoon een industrielager aan de onderkant. Dit allemaal gewoon standaard voor in één prijs.
Ze hebben geen upgrades, dit zit standaard al in de groepset. Daarnaast heb je maar 1 derailleur. Voorheen had je natuurlijk een korte kooi, een lange kooi, soms zelfs een middenkooi. Dit natuurlijk voor alle mogelijkheden, maar ja, uiteindelijk wil je natuurlijk maar 1 derailleur hebben om alle cassettes te kunnen bereiken. Dit kan met deze derailleur. Je kan dus rijden met een 1029. Deze cassette heeft dus een 10 tot 18 oplopend. En daarnaast heb je nog een L36 waarmee je echt kan gaan klimmen. Dan aan de voorkant heb je natuurlijk het krenkstel. Het krenkstel was dus mogelijk met 7 verschillende vertandingen, van 45 tot 55. Maar hoe kan je het eigenlijk bereiken? Want normaal gezien haal je dit nooit met je voorderailleur. Daar heeft Campiolo wat op verzonnen. Ze hebben in het midden van de derailleur een soort opening gemaakt, waarmee je de derailleur dus makkelijk naar boven en beneden kan bewegen. Dit is natuurlijk ideaal. Daarnaast heb je 2 bevestigingspunten op de derailleur. Hiermee kan je de derailleur dus hoger en lager zetten. Dit is natuurlijk ideaal wanneer je van een 55 naar een 45 wil. Dit zal niet snel gebeuren, maar voor het monteren is het natuurlijk wel heel handig. Hier hoef je geen speciale voorderailleur klem te hebben die hoger of lager zit. Nee, dit kan je gewoon met een normale klem doen en makkelijk hoger en lager zetten. Met een 39 binnenblad kan je normaal gezien ook met ieder frame rijden, dus vandaar 55, 39. Ga je echt voor de lichtste vertanding, 29, 36 en dan rij je echt heel licht. En dan moet je bijna afstappen, want dan maak je bijna een wheelie. Zo licht rij je dan. Voor de rest maken ze gebruik van een speciale coating op de cassette, bladen en op de ketting. Deze zijn gecoat als het ware. Dit is natuurlijk slijtvaster. Daarnaast zie je vaak dat ze bij Campiolo toch langer doorrijden met de ketting. Dit slijt veel minder snel, zeker wanneer je het goed onderhoudt. Het is toch wel wat duurder materiaal wanneer je cassette wilt kopen, maar het gaat wel een stuk langer mee. Ik moet wel zeggen, wanneer je een Dura-Ace of een Schem-Red of een Campiolo cassette naast elkaar gaat zetten, zijn deze meestal even duur. Daarnaast heb je bij Campiolo wel losse kransjes die je eventueel kan wisselen. Dus rijd je 1 kransje op, dan kan je gewoon losse kransjes verwisselen. Ik ben denk ik door mijn verhaal heen, want nu gaan we naar de fiets toe waarbij de groepset gemonteerd is. En ik ga het laten zien op een machine waarbij de groepset functioneert. En dan ga ik jullie laten zien wat de features zijn en de mogelijkheden om mee te schakelen. En alle plus- en minpunten van de groepset. Zo, ik heb hier een testopstelling met een krenkstel, ketting, cassette, derailleur, voorderailleur en beide shifters. Nou, hoe ziet de groepset er nu uit wanneer ik nu de groep op een fiets zou zetten? De shifters zijn compact geworden. Vroeger had je hier een grote knoepert aan de bovenkant zitten, dit is dus weg. De lengte van de shifter is normaal. Wanneer ik nu naar de shifter kijk, lijkt hij een beetje op die van Schem-Red en op de GRX van Shimano. Maar de Schem-Red is veel langer, waardoor je dus een andere reach en stack hebt. En bij Shimano is natuurlijk een gravel groepset, dus dit is eigenlijk niet te vergelijken. Dus hij ziet er eigenlijk gewoon heel goed uit en heel compact. Hij pakt ook lekker vast in de hand. Moet natuurlijk even wennen met schakelen, want wanneer ik nu bij Campiolo wil schakelen, heb ik dus een button om lichter te schakelen bij de remhendel. En ik heb een button, een duimbutton, aan de binnenkant zitten van de shifter. Dat betekent, hier kan ik zwaarder mee schakelen. Daarnaast zit ook nog een button op de shifter zelf. Hiermee kan ik dus mijn carbon of iets anders bedienen wanneer ik dit zou willen. Daarnaast kan ik alles switchen. Dus ik kan alle functies veranderen waarnaar ik zelf wil. Wanneer ik nu ga schakelen, kan ik de fiets laten draaien uiteraard. Ik schakel dus zwaarder met de knop aan de binnenkant van de shifter en lichter met de knop bij de remhendel. Ik kan ook de knop gebruiken om zwaar te schakelen die op de shifter zit. Bij de voorderailleur is het de knop bij de duim lichter schakelen, de grote knop om zwaar te schakelen en deze kan ik eventueel gebruiken om de achterderailleur lichter te schakelen. Wanneer ik nu bijvoorbeeld, ik noem maar wat, een batterij is leeg op de achterderailleur en ik wil toch thuiskomen, heb je een return functie op de derailleur zitten en een crash modus. Dit houdt in dat de derailleur als het ware vastschiet, maar nog wel kan gebruiken wanneer je dus geen batterijvermogen meer hebt. Je kan de derailleur nu lichter duwen wanneer je beneden staat aan de klim. Je duwt de derailleur naar binnen toe en je duwt hem als het ware een paar vertandingen
lichter. Je moet wel goed doorduwen. Ja, je duwt de derailleur niet zomaar kapot uiteraard. Maar je moet echt wel goed doorduwen. Wanneer ik nu ga draaien, schiet hij natuurlijk gelijk naar de juiste vertanding. Ik moet er wel een beetje bij duwen, want ik moet natuurlijk zoeken. Wanneer deze nu in crashmodus geschoten is, is het belangrijk om helemaal lichter te schakelen. Ik kan niet meer zwaarder. Dat doet hij niet meer. Hij gaat niet meer verder dan dit. Het zit in crashmodus. Wat doe je? Je schakelt helemaal lichter. Nog een keer lichter, nog een keer. Hij schiet terug, nog een keer. En nu kan ik alle vertandingen weer gewoon gebruiken. Zoals het voorheen was. Ideaal om je crashmodus uit te schakelen of om eventueel thuis te komen wanneer de derailleur leeg is. We gaan nu de fiets laten zien op de groep laten zien op de fiets. En dan kunnen we uiteindelijk het resultaat kijken hoe de groepset er echt uitziet. Zo, de groep zit op een De Rosa fiets, zoals jullie kunnen zien. De grote kop op de shifters is weggehaald. Hij pakt lekker vast in de hand. Je kan makkelijk schakelen. Daarnaast zijn de schijven wel gelijk gebleven. Hier ga ik nog een keer een leuke video over maken. Want ik heb vorige keer een fast-forward wheelset gekregen. Hier heb ik een video over gemaakt en daar had ik die schijven ingezet. Inmiddels ben ik zo'n kilometer of 1000 verder en ik heb ze toch wel heel goed kunnen testen. En de resultaten zijn ook heel goed, dus hier ga ik zeker nog een keer een video over maken. Dus blijf zeker geabonneerd om uitleg te krijgen over deze schijven. Daarnaast ziet de derailleur natuurlijk gaaf uit. Hij is dus draadloos, de batterij zit intern. Kan je eruit halen, kan je ook opladen. Wanneer hij dus erin zit als het ware, kan je hem ook gewoon opladen. En ik kan eruit halen en vervolgens opladen. Daarnaast de cassette met 13 speed, een nieuwe ketting, vertandingen, krankstijl, alles wat je maar nodig hebt. Ik ben vandaag bij Missimondo te gast geweest. Zij verkopen dus Campiolo en De Rosa fietsen. Wil jij dus een De Rosa fiets, kan je gerust een keer gaan kijken bij hun. Ben altijd welkom voor een bakje koffie en misschien wat meer uitleg over een De Rosa fiets die jij misschien wilt kopen. En uiteraard kan het ook via ons. Ik bedank jullie voor het kijken. Ik hoop dat het een beetje een leuke video was. Ik ga zeker nog meer uitleggen over hoe je de achterderailleur kan afstellen, hoe je de voorderailleur kan afstellen, opladen. Alles wat je maar wilt weten over de groepset. Maar dit was als eerste de unboxing video van de nieuwe Super Record 12 speed, 13 speed van Campiolo. Dank voor het kijken.